Dag dames en heren, welkom op deze zondag bij Omroep Zeeland. Het nieuws van deze 5 april. Onverantwoord en respectloos ook vinden we het echt wel. In een kleedkamer van sportpark Veerse Poort is afgelopen nacht door een groep van 11 jongeren tussen de 17 en 20 jaar muziek gedraaid en gezongen over quarantaine. De politie maakte een einde aan het coronafeestje en lichtte de club in. Wat we weten is dat er een sleutel is gebruikt om binnen te komen. Maar we weten niet of het leden zijn van ons of waar die sleutel vandaan komt. Kijk, het is normaal al, wil je al niet dat je kleedkamer gebruikt wordt voor een feestje. Hè? Dat er ongeoorloofd gebruik van wordt gemaakt. Ja, nu is het extra beladen natuurlijk dat het in die coronatijd dat het hiervoor gebruikt wordt. Dat is onvoorstelbaar eigenlijk. Volgens de politie krijgen de jongens een passende straf. De club denkt daar ook over na als blijkt dat het om leden gaat. Ook in Leeuwendorp greep de politie in. Een man had bezoek van 8 mensen die ook nog eens te dicht op elkaar zaten. Hij kreeg een bekeuring en het bezoek is naar huis gestuurd. Ook jachthavens hebben te maken met de beperkende maatregelen vanwege het coronavirus. Om er extra toezicht te houden is er bij de jachthaven in Bruinisse nu dag en nacht een havenmeester aanwezig. Om de dood eenvoudige reden dat er normaal gesproken altijd wel mensen aanwezig zijn, ook 's nachts en zeker in het weekend. Dan heb je een soort van sociale controle. Maar aangezien er hier niemand mag overnachten, hebben wij besloten om in ieder geval 's nachts permanent toezicht te houden. Een dagje varen of klussen mag, maar overnachten in de haven mag niet. We hebben een heel goed camerasysteem. Dat wordt op dit moment ook live bekeken en niet achteraf. En de havenmeesters rijden 's nachts en lopen 's nachts ook rond om de boel in de gaten te houden. Maar tot nu toe hebben we nog niemand meegemaakt die hier per se 's nachts bleef, hoor. Echt niet. Naast de boel in de gaten houden verleent de haven ook nog een extra service. We hebben aangeboden dat als er mensen zijn die willen weten hoe een boot erbij ligt, dat wij een foto ervan maken of een videootje. En dat we uiteraard ook iedere keer in de gaten houden of die er nog goed bij ligt. In deze haven liggen nu ruim 400 boten en mogen maximaal 100 mensen het terrein op. Wij zijn heel blij dat het kan en dat we naar de haven toe kunnen komen. En we weten de regels, dus we komen vandaag de boot schoonmaken. En dan gaan we weer op tijd terug. Voor 7 uur zijn we weer van de haven af. En op deze manier houden we ons aan de regels en ik ben blij dat het zo kan. De booteigenaren zijn ook blij dat er extra toezicht is in de haven. Dat is top, want die boten zijn natuurlijk verlaten. 's Nachts. En dat toezicht blijft er zolang het nodig is. Prachtig weer was het vandaag in de hele provincie. Zo warm zelfs dat er weer records sneuvelden. Want het stond wat Zeeland betreft op 18 graden, ooit gemeten in Westdorpen. En daar is het nu al boven de 20. Een flink verschil dus. In Wilhelminadorp werd het zelfs 22 graden. Op andere dagen, begin april, werd het al vaker veel warmer dan 20 graden, maar nooit op 5 april. Maar kijk je naar de 2 april, dan is het wel eens 24 graden geweest in 2011. En naar de 6 april is het wel eens 22 graden geweest een paar jaar geleden. In Vlissingen bleef het zoals altijd een paar graden koeler. Daar steeg het kwik niet verder dan 17 graden. Dat heeft alles te maken met het koude water van de Westerschelde. Nog maar een graad of 9 natuurlijk. Zolang die wind daarover komt, blijft de temperatuur hier ver achter. En dat verschil was vanmiddag zelfs zo'n 6 graden bijna. Het mooie weer houdt voorlopig nog wel even aan. Ook komende week worden er zonnige dagen met hoge temperaturen verwacht. Het blijft de hele week warm weer eigenlijk. Temperaturen steeds in de buurt van 20 graden, maar niet zo stralend zonnig als vandaag, hoor. Morgen krijgen we een klein beetje regen en dat kan later in de week ook nog een keer gebeuren, maar het blijft zacht. En pas met de paasdagen zou het misschien wat kouder kunnen worden. Mensen blijven weg van de toeristische plekken in Zeeland. Maar wat doe je nu op een prachtige zondagmiddag? We duiken de polders in van Zeeland. De polders zijn ook leeg. Er wordt toch gefietst? Aan de Westerschelde worden sprongen gemaakt en een enkeling doet een rondje met zijn oldtimer. Bij het haventje van Hoedekeskerken staat de camper van Jos en Carla. Het koppel uit Berg op Zoom hebben een rustig plekje opgezocht. Met een speciale reden. Ik ben 1,5 jaar aan deze camper aan het bouwen geweest. En toen ik begon met bouwen zei ik van hij moet 1 april 2020 klaar zijn. Maar ja, dan is die klaar en dan wil je weg. Maar goed, dan denk je van dan gaan we de rust maar opzoeken in Hoedekeskerken. Maar niet overal bleef het rustig. Stop, afgaande Woonzorgcentrum Theresiahof in Serenhoek. Daar kwamen ouderen in beweging bij Balkon Bootcamp. Op ludieke wijze. Zussen Marlies en Ellie trokken de carnavalskleding uit de kast voor een uurtje beweging.
ging naar mijn zus. We moeten eens iets leuks doen voor die mensen, want die zitten maar alleen en op een zondag. En toen kwamen we hierop. Zeeland zette zich in beweging op deze zonnige zondag. Al was het zeker niet massaal. Het werd zoals beloofd vandaag een schitterende zondag met strak blauwe luchten en zonnig weer. Met de zuidoostelijke wind werd warme lucht uit Frankrijk aangevoerd, zodat het op veel plaatsen 20 graden werd. Volop genieten dus, een echte rustdag op deze stralende zondag, met ook wat lekkers erbij. Vanavond en vannacht hebben we helder weer en de temperatuur die zakt daarbij tot ongeveer 9 graden. De zuidoostelijke wind blijft matig, windkracht 3 tot 4. En ook morgen hebben we een prachtige dag om mee te beginnen. We beginnen met de zon erbij en het wordt ook opnieuw weer warm met maximumtemperaturen verder landinwaarts van 20 of misschien wel 21 graden. Vanuit het zuidwesten krijgen we in de loop van de middag bewolking en ook wat regen in de loop van de middag en avond. Dan de komende dagen. We hebben aanhoudend zonnig en warm lenteweer met een wind die uit het noorden tot noordoosten komt. We hebben ook af en toe wat stapelbewolking, maar het blijft droog en de maximumtemperaturen komen te liggen tussen 18 en 20 graden. Geen sportuitzending vanavond, omdat er op dit moment nergens sportwedstrijden zijn. Maar wel in plaats daarvan een mooie documentaire voor u in onze serie Zeedok. Dit keer de paardenmeesters van IJsendijken over de bekende dierenartsenfamilie van de Vijver uit IJsendijken. Vanavond om 20:30 en om 10:00. Heel veel plezier daarmee en heel graag tot morgen.